Morgen gaan we van start. We starten bij het Wilhelminaplein in de middag van 5 tot 7. Dan kunnen alle deelnemers zich gaan inschrijven. Daar, om 6 uur hebben we daar ook de brassband. Dus we maken er ook een hele happening van. En Natanja Bent doet een optreden daar tijdens de inschrijving. En dan krijgen alle deelnemers een goodiebag met alle spullen erin, hun lijkkruid erin en hun stickers en dat soort dingen. En dan kunnen we de dag daarna volop gaan beginnen. Hebben jullie al een beeld van hoeveel mensen misschien morgen zouden gaan inschrijven? Ja, het is heel spannend, maar wat ik nu hoor verwachten we toch zo'n 100 à 120 deelnemers in totaal. We hebben een aantal deelnemers vanuit Curaçao. Die zijn gisteren aangekomen op de airport. Hebben we opgehaald, ook vanuit Aruba. Er zijn ook een aantal deelnemers die waren hier al vanuit Polen. En voor de rest zijn er heel veel jonge kinderen die zich hebben opgegeven. Voor met name de slalom. En daarnaast hebben we ook nog een categorie met mensen die gewoon een keertje mee willen doen met een event. Dus ja, en dan kom je op een groot aantal mensen. Wat kunnen we allemaal verwachten in de agenda? Wat hebben we al staan? Ik heb gezien, er is wedstrijd van voetbal, bolla's en nog een heleboel dingen. Ja, klopt. Het is totaal is het van de 15e tot en met de 18e. De 14e is dan de inschrijving, maar van de 15e tot de 18e zijn de activiteiten. Dat betekent dat er is, van het windsurfen betreft, is er van de professionals de freestyle voor mannen en vrouwen. Voor professionals is er de slalom voor mannen en vrouwen. En er is voor de amateurs slalom, pro en amateur kids. En dan die klasse die gewoon vrij is. En daarnaast hebben we dan is een voetbaltoernooi. Er is een bolas toernooi. Er is activiteiten van Jong Bonaire. Elke dag is het dus wat anders. Er is van Tursten Winklaar is een boksdemonstratie. En Rendelon Martina doet groepsdynamica met jonge kinderen. Voor het publiek die erbij wil zijn, kunnen ze gewoon vrij binnenlopen of moeten ze iets betalen? Nee, het is gewoon vrij. Elke ochtend is er de skippers meeting, die is om 8 uur. Want dat heeft natuurlijk ook allemaal te maken met de wind. Maar voor het publiek, die kan gewoon binnenkomen. En het activiteiten lopen zo'n beetje van zeg maar 9 uur tot 5, 6 uur door.